altijd. Ik ben heel blij dat ik hier vanavond voor Michael mag optreden. We kennen elkaar al heel wat jaren, ik denk zelfs bijna meer dan 20 jaar. We zijn zo samen een beetje begonnen. En ik ben vooral heel fier op Michael. Michael is iemand met een fantastische stem. En ik ben ook blij dat ik zie dat er zoveel mensen hier voor Michael aanwezig zijn. We gaan straks nog heel kort even zingen, hè, want is het niet om 12 uur dat hij verjaart, zo ongeveer? Morgen ja, om 12 uur. Hè. Dus die mag in de bloemetjes gezet worden met een liedje. Maar we gaan er nog even mee wachten. Ik heb een liedje voor jullie meegebracht waarvan ik denk dat jullie het kunnen meezingen. Ik ben heel benieuwd. Je hebt me 1000 maal gelukt.